Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Had hij een Harry als jongen, jongens? Ik bel hem. Nijswarg, dat is Joen, de reden 3. En dan heb ik het net over uitzieken, maar Nijswarg voor onder oren Jaap Stalenburg, die het een stadionverbod kregen het. En ik Nijswarg voor Gerard Bos, die als Cambuur-watcher drege tieren tromaakt. Daarom in Biensport de grootste knuffeljournalist van Nederland. Ik weet zeker dat hij hem leuk gaat vinden, hoor. Ja. Hé Jaap! Te laat. De temperatuur is op dit moment 44 graden! Koud, hè? Bierenkoud. Wat is het koud, hè? Wat nou weer? Willem? Ja, je was te traag. Te traag? Ja, je bent te langzaam. Je moet boem. Zeg maar gek is die. Guus, we gaan naar die wereldtitel. We gaan rechtdoor naar Parijs. Hey. Ja. Hij is binnen. Maar ik weet niet of dit de bedoeling was. Ja, dat kennen we zelfs Harry Vermegen in optima forma. En nou ja, het spijt me Harry, maar... Hey Harry. Ja, juist maar even een hoorn. Goedenavond. Hey, hallo. Dag Harry. Ja, goedenavond. Te laat. Ja, wel te laat. Maar ja, hallo. Mijn navigatie die stuurde mij door het bekende Techem. Techem? Of hoe het heten mag. Techem. Hoe heet het? Techem. Nou, Techem. En ik heb Techem wel een keer 40 gezien. En ik heb elke doodlopende weg in Techem heb ik ook onder controle. Daar woont Lutz Jacobi toch Hoe ook? vind je die? Nee, ben je bij Lutz op de koffie geweest? Nee, ik weet niet meer. En rond. Ja, En die navigator. Rico, ja, we gaan opnieuw weer. Weer doodlopen. Maar je kon eigenlijk gewoon Leeuwarden niet vinden. En al die mensen maar zwaaien naar mij. Daar is Harry weer. Ja, Dat is Harry. Harry is al voor de 50ste keer rond. Ik denk, hoe kom ik in godsnaam daar bij het RTV Friesland terecht? Ja, maar je bent Op er een gelukkig. industrieterrein inderdaad, ik geef het toe. Ja, Ja, ook Maar je nog. bent er. Ja. Dat we is, zijn er. dat is het goede nieuws. Dat is hem. Ja, want we hebben net even een korte compilatie van je gezien. Hey, hoe was Ja. het bij Henk de Jong? Ah, jongen, dat was zo leuk. Ja? Ja? Die Henk, ja. Die Henk Leuke is, man, hè? Die Henk is volkomen ontspannen. Ik bedoel, dus gewoon heel vrolijk was hij ook. En heel gezellig. Ja. En helemaal niet van... Oh god, de trainer die zit thuis. Of trainer, weet je wel... Hij heeft allemaal tegengezeten, moeilijk en dit en dat. Nee. Nee. Henk was gewoon Hij van, is nou ja, fantastisch, dit ja. is gebeurd. Ja. Dit heb ik besloten. De groeten, de mazzel. Harry, stap in mijn auto. Mee in de auto van zijn schoonvader. Nou, die heeft werkelijk een auto. Nou, dit... Ja, maar we tochten eigenlijk, we sturen de meeste. 30 centimeter grote auto. precies. Ja, Ja. en wij in zo'n klein autootje door Dracht heen. En hij, we koffie drinken, dit en dat, en een parkeermeter. En Henk vertellen over, ja, Cambuur en leuk. Hey, waar gaat hij naartoe? Dat weet jij vast. Nee, Dat weet jij niet. want hij, nou, weet je, kijk, wat ik tegen hem gezegd heb eigenlijk. Ik zeg, jij bent natuurlijk een hele geschikte om assistent te zijn gewoon. Bij een vrij grote club. Bij Bochum Jij- misschien wel. Ja, ik zeg, als jij nou een goede club neemt met een goede trainer en jij bent daar een assistent. Ik zeg, zo'n gozer, die zou ik als trainer graag willen hebben. Zo een als jij. Ja. Harry, eventjes, want we hadden je ook een beetje naar Henk gestuurd om een beetje uit de putten te trekken misschien wel. Hè? Want ja, Henk is natuurlijk hartstikke positief. Maar als er een nog positievere Klein beetje kijk op het leven heeft, dan ben jij dat eigenlijk, hè? Nou, Nou ja, je bent toch een positivo, of niet? Nou, niet alleen maar hoor. Oké. Nee, we kunnen Kan ook knap chagrijnig zijn. af en toe even lekker in het putje kijken hoor. Ja, Maar goed. maar we hebben opnames van jou samen met Henk de Jong. Ja, Daar kunnen we even naar kijken. ja. Ja, staat er maar Nou, jongens. Henk, wat gaan we zeggen tegen de aanhang van Cambuur? Ja jongens, Ja. het is de laatste keer dat ik het ook zeg. En met Harry vind ik het prachtig. Achter die ploeg staan. Morgen een hele belangrijke wedstrijd FC Twente. Goede nieuwe trainer. Spelers zijn altijd goed geweest. En het moet net het laatste drukketje hebben. Dus met z'n allen erachter. Morgen ook de uitwedstrijd. Er kan zomaar wat de verrassing in zitten. Maar zeker de komende wedstrijden zijn punten genoeg te halen om in ieder geval die na-competitie te halen. En als we die na-competitie halen, dan blijven we ook in de Eredivisie.
En succes met z'n allen. Ja, want hij heeft me ik even bellen. Dat versta je natuurlijk niet. Hij heeft me net ook even gebeld, Henk de Jong. En hij vond het uitermate gezellig vanmiddag. Heeft hij me nog speciaal even verteld. Nou, Want dit is eigenlijk wat jij nu doet, hè? Korte filmpjes maken op internet. ja, dat is voetbalflitsen.nl heet het. En dat, die zetten al die filmpjes erop. En ik vind dat heel erg leuk, want ja, ze hebben een grote site, ze hebben een grote Facebook, ze hebben Twitter en noem het allemaal maar op. En dat heeft een enorm bereik. En dat is gewoon waanzinnig, want je zet er iets op en boem, en het geeft gelijk 90.000, 100.000, 150.000 views. En het is maar niks, weet je wel. En eigenlijk is dit de toekomst. Dus Eigenlijk wat jij doet, is heel ouderwets. nou dat is een beetje oude lullitas. Ja, dat is het gewoon. Ja, het is een beetje oude. Harry, komt dat ook weer terug met dat schieten in die slaapkamerramen met de generatie van nu? Dat was fantastische tv altijd, man. Ja, maar nee, ik weet nog in Harkema met Ronnie Pander, die toen bij Heerenveen speelde, daar kom ik uit de buurt. En dat was het gesprek van de dag. En daar hebben ze het nu nog over. Dat is waar. Toen in Harkema Dat is met waar. Ronnie Maar ja, je moet Pander. dat soort dingen Geweldig, dan niet meer herhalen. Weet je. het zou leuk zijn. Dat is wel een Leuk, beetje van voor de oorlog. Ik heb Ja, nu, ik maar heb nu hartstikke bijvoorbeeld, grappig, nu komt binnenkort introduceer ik het spel met de bel. En, Het spel met de bel. Ja, het spel met de bel. Bel. En dan kan je overal spelen. Dus dat is een bel. Je kan hem schieten in het café, Ja. want daar is de bel. Je kan hem doen in de kantine, in de voetbalkantine. En ja, je kan hem in het doel hangen. Ja. Je kan overal waar je wil, kan je knallen op een bel. Ja. En dat is dus, en dat heb ik nu opgenomen met spelers van ADO. En we doen het met spelers van VVSB in de kantine. Ja. En we gaan in een café lopen knallen. En dat maakt allemaal niet uit. Weet je, en dan doen we dat weer. Ja. Nog eventjes over Henk de Jong. Want Henk de Jong maakte dus een uitermate positieve indruk op jou. Ja. Hij zit niet in de put. Nee, tegendeel. Nou, Het mooi. tegendeel. En dat heeft hij me vele malen bevestigd. Ja. Want ik zei, god Henk, je maakt helemaal niet een aangeslagen of wat van een indruk op mij. Hij zei, nee, helemaal niet. Hij zei, ik ben helemaal opgewekt en vrolijk, ik heb dit besloten. en dit is het beste voor Cambuur en het beste voor mij en klaar is Kees. Oké. En verder geen gezeur. Hartstikke mooi. Dan gaan we nou even over naar Cambuur. Even in het Fries. Ik zet hem op. Ga je nu. gang. Ja, toch? Ga je gang. We gaan het gewoon Ja, doen. gaan we lekker Want doen. Hoor. Juwet wie de training... Jullie worden nu ook vertaald op Google net, dus kom op. Zo is dat. Want Juwet wie de training van Cambuur, wie besletten Gerard? Ja, deels. Deels. En Juster helemaal. En Juster ook al. Ja. Is dat nou eigenlijk de nieuwe werkwijze van Keizer? Belachelijk. Ja, nee, dat is net een nieuwe werkwijze, zei het zelf. Maar dat wie alleen nog deze eerste weken. Dus ja, Henk de Jong die ik was besluit training, maar dat weer dan ik deels. En Juster weer dus helemaal, je wordt van gedeelte. Dat wordt net een nieuwe tactiek. Oh, we hebben trouwens we hadden een interviewtje met Keizer. Kunnen we even een Sjen, dat hij daar zo uit. Dat geeft die jongens ook wat rust. We konden nog op een paar dingetjes de nadruk leggen. Nou goed, en voor de rest hebben we ook niet heel veel geheimen of zo. En na de eerste wedstrijd die we gespeeld hebben straks, dan zal iedereen weten hoe Cambuur speelt. En dan heb je ook echt geen geheimen meer. De uitgangspositie moet altijd zijn dat we graag aan de bal willen zijn. Dat we aan aanvallen toe willen komen. Hè? En dat zal niet veranderen. Ik zou je graag een opstelling willen vragen, maar je hebt al aangegeven, dat hoeven we niet steeds te vragen. Die geef je gewoon niet, hè? Nee, ik geef hem nu niet. En ik denk dat in de toekomst jullie slim genoeg zijn om te weten wat de opstelling wordt. Ja, de opstelling wordt nog net Joen. Het is een besletten training. Het lijkt het wel Real Madrid. Ja, ik moet zeggen, ik heb die besloten trainingen, dat is steeds meer de pest. Ik kom nog eens bij Ajax staan, mag het nog een kwartier per week ongeveer pers bij. Ik vind zo langzamerhand dat clubs daar veel te ver in doorschieten. Want de media die zijn er ook om mensen een beetje enthousiast te maken voor de club. En gewoon journalistiek werk te doen. En ik vind het belachelijk dat een club als Cambuur de hek op slot doet. Ik vind dat een interessant doenerij van Maar drie keer misschien niks. zal hij wel een heel soort verrooien ook, Gerard. Want vaak is een trainer die het nij is. Ik bedoel, Foppe de Haan die het. Die zet het Joey van den Berg centraal achterin en zit just op het middenveld. Doet Henk de Jong het oernaam van Alfons Arts. Toen kwam er een keer een oren keeper. Dus elke nieuwe trainer zal aan wat nijs van. Ja, hij zal ook heus wel zijn ding verhoorden. Wat zal hij van? Nou ja, ik denk dat er in principe net iets heel volle verhoorden kan aan de spelers. Want ik bedoel, het is hetzelfde materiaal. Hij kan net, het is geen Real Madrid inderdaad. Hij kan ik net even zien in oren die nu op de tribune zitten en ineens promoveert tot basisspeler. Hij moet het met hetzelfde spul doen. Maar ja, tactisch jongen, denk ik dat ze zich volle meer per wedstrijd aanpassen zullen aan de tegenstander dit ze hebben. Volle compacter, volle meer gokken op de counter, dat soort dingen. En wat die besletten training betreft, joh, hij zal wel op spelhervatting en dat soort gekkigheid oefenen. En het is natuurlijk wel zo, dat kerst nog wordt aan, maar iedereen weet nou dit weekend toch wel weer hoe dat gaat. Daarom is het zulke onzin. Al Ja. zijn videobeelden, dus het is inderdaad wel interessant doenerij, ja. Ja. Ik Want zou het net zo van Harry, jij loopt natuurlijk ook al jaren mee in de voetballerij. Wat zou jij nou doen als jij
als de trainer ergens nieuw komt. Harry inhuren. Ja, maar rigoureus de boel om. Ja, rigoureus de boel om. Dat moet. Ja, dat moet. Want die gasten zitten nu in zo'n spiraal naar beneden. En die komen daar dan niet meer uit. Dan kun je wel zeggen, ja, de trainer gaat weg, komt een nieuwe trainer en dat zou het dan moeten zijn. Nee, dat werkt natuurlijk niet. Want ze zitten al in die neergaande flow. Weet je wel. Je moet zorgen dat die focus van die spelers totaal anders komt te liggen. Dus al begin je maar met totale andere trainingstijden. Gewoon zeggen van normaal is 10:30 of 10:00. Oh nee, we trainen ineens om 12:30. Of om 1:15. Oh, 1:15. Ja, maar wat er een Weet je, beetje... dan is het anders. Dan ga je al met een andere instelling en een andere focus naar de club. En dat is goed. Ja, het moet totaal om. Ja, maar Harry, toen wij de tijd dat wij nog wel samen op trainingsvelden stonden, dan merkte je had ook een categorie trainers die bijna ervaren waren om in dit soort crisissituaties de Korbachs, de kistenmakers. Ja. Die zie je niet meer. Die heb je niet meer. Die heb je niet meer. Want het zijn allemaal eenheidsworsten. Het zijn trainers en eenheidsworsten dezelfde opleiding. Ik zie bijna niet meer het verschil tussen Marcel Keizer of Jurgen Streppel als ik ze zie of hoor praten. Nee, Het is een robot. Wat dat betreft is het voetbal gerobotiseerd. Ja, maar er zijn geen daarom- personalities Nou ja, meer. het probleem is natuurlijk met een trainer die er nu komt, die moet die ervaring hebben van, hebben we dit al gezien? Herken ik hoe zo'n ploeg in een neerwaartse spiraal zit? En wat doe ik daar dan aan? Exact, Weet je wel? crisismanagers heb je Ja, nodig. en dan moet je dus, waar jij net al over had, de tactiek moet ook helemaal anders. Er moeten ook andere spelers inkomen in die tactiek. Je zegt ook tegen de spelers, hey, hou er rekening mee. Jij hebt niet altijd je basisplaats, is niet helemaal zeker. Dus iedereen is ook al, gaat de focus ook alweer anders. Oh, sta ik niet in de basis? Nou, dat weten we niet. Dat gaan we zien. Ja. Kijk hoe jij je inzet van de week. Kijk hoe je traint, hoe je weet ik veel. Dus dan gaat het al heel anders worden. Ja, Marcel Keizer zal het nou dwan. Er is net iets een outkeepsom betellen, volgens mij, hè, aan Emmen. Ja, het is met die trainers op dit moment is het een wat wondere wereld en met het voetbal. Ik heb een stadionverbod bij Emmen. Ja. Ik lig daar ook echt... Laten we het eens even doen. Dat is wel een mededeling ook. Ja, zeg. dat is... Ik heb een stadionverbod bij Emmen. Ja, jongens, Gewoon op echt, televisie, hè? Ik zal het kort vertellen. Bij Emmen, Sorry hoor. Bij Emmen is het... Maar hij zegt het zonder... Ja, het is echt hilarisch. Maar we moeten even voor de duidelijkheid, jongens. Het verhaal is heel leuk, het is heel kort. Daar zit een directeur en die man heeft tot nu toe, was die bedrijfsleider bij de supermarkt, die stuurde 5 cashiers aan en die is nu directeur van Emmen. En ik had inderdaad, ze hebben een persbericht uitgegeven over het vertrek van Marcel Keizer, waarin ongeveer stond dat Marcel Keizer zo'n mooie promotie had. Ik dacht echt dat hij naar Chelsea ging toen ik het persbericht Voordat las. je verder gaat, ja. Want we weten, je werkt ook bij RTV Drenthe. Je hebt een column Ik heb een geschreven. column gemaakt, daar heb ik eigenlijk... Kunnen we even naar luisteren? Jongens, we gaan even luisteren. Recht voor zijn jaar. Marcel Keizer verlaat FC Emmen en is met onmiddellijke ingang de opvolger van Henk de Jong bij Sportclub Cambuur. Want, ik citeer letterlijk, dit is een prachtige kans voor Keizer. Denkt Wim Beekman echt dat de volgers van FC Emmen gek zijn? Beste Wim, een overstap naar Sportclub Cambuur is geen promotie en een enorm afbreukrisico voor Keizer. Heeft Keizer mevrouw Beekman proberen te versieren? Ruzie gemaakt met de bedweters in de skyboxen? Het vertrek van Keizer schreeuwt om meer uitleg. Nou ja, ik bedoel, wat was de druppel, Jaap? Beekman ik wel een beetje... En deze Beekman, ik vond een hele milde column. Beekman is de algemeen directeur van Emmen. Beekman, bijgenaamd, overigens Joop Gal heeft volgens mij dat bedacht, de kruidenier. Zo staat hij het vooruit bekend. Deze man die raakte dusdanig van de kook van het feit dat er een grapje over zijn vrouw gemaakt werd. Dat Keizer misschien aan de billen had gezeten van de misschien vrouw. aan de billen gezeten had van mevrouw Beekman. Ik weet niet eens of hij dat moet willen. Waardoor ik vervolgens... Eerst werd de club geboycott, de Emmen. Mocht geen journalisten van... Alsof RTV Drenthe daar wakker van lag. En vervolgens lees ik in het Dagblad van het Noorden maandag... dat ik een stadionverbod heb bij Emmen. Dus beste Wim Beekman, succes. En ik hoop dat Emmen een mooi seizoen heeft. En zoek het lekker uit. Ja, maar we hebben het nu wel eens over trainers, eenheidsworst en zo. Maar er zijn ook beleidsbepalers. Ik bedoel, zoals dit. En ben Ik vind, nee, maar je hebt gelijk. Ik vond het het niet helemaal lekker bij. Nee, maar je bent ook niet lekker. Dat is toch belachelijk, maar het gaat nog verder. Ik vind het ook schandalig dat die 2 Cambuurbestuurders die hier vorige week met Pinocchio-neuzen hebben zitten liegen
hebben zitten liegen, dat die in de media zo makkelijk wegkomen. Die hebben hier gewoon echt zitten liegen. Want Keizer was wel degelijk, was al rond op het moment dat ze hier Ja, zaten. voor de mensen die net zien hebben, van we zijn hier aan tafel, van Jim weet het dan misschien nog Ja. net, maar Marcel Keizer wordt een nieuwe trainer. Maar keihard gezegd, nee, dat is niet zo. We gaan pas na de wedstrijd maken we een profielschets. Het is gewoon liegen en wij accepteren dat met z'n allen. Accepteren? Dat hoort bij het spel, jongens. Is dat een spelletje? Ja. Ja, een spelletje toch. Zo gaat het toch. Ik vind het de Pinocchio. Zij vinden dat, ja, maar zij vinden het dan nog geen tijd om er naar buiten te brengen. Nee, En maar dan dan is kunnen het ze onderling het ook- Dan kunnen ze het besloten. anders zeggen. Ja, maar goed. Ja, Maar dan weer het woord liegen, dat is ook weer zo Ja, zwaar. maar wij missen toch gewoon, Ja. wij noemden net de trainers, die trainers, de kistenmakers, de korbachs. We Ja. missen ook krachtige bestuurders. Ja. Kan je een hoop van Riemen van der Velde zeggen, maar die deed wel op zijn manier die club. En ook daar heb je eenheidsworsten. Het zijn mensen die van die Ja, procesmanagers, maar wacht die even, clubs Jaap. leiden. Ja, ik hoor jou net zeggen dat het voor die trainer geen promotie is. Dat hoor Ja, ik het is net toch ook zeggen. zo? Nou, dat ben ik niet mee eens. Kom op zeg. Nee. Als je nu kijkt, ik vind Emmen voetballen niet minder dan Cambuur op dit moment. hoor. Nee, maar dat is toch niet waar? Cambuur is toch een veel grotere Vind jij club? een promotie? Ja, natuurlijk. Ik vind het geen promotie. Ja, het is A-promotie naar de Eredivisie. Ja. B is Ja, maar dan Cambuur. nog. Oké, dan is het promotie, maar dan is het toch geen persbericht van een 1 A4'tje. Eigenlijk heeft over Emma een gelijk om geweldige jou een uitdaging. stadionverbod te geven. Hou dat toch op. Natuurlijk promotie, Harry. Natuurlijk is het Tuurlijk niet. promotie. Cambuur is toch een veel grotere club. Ben ik nou in de war? Yo, Emma, Sleeping Giant in Drenthe, Ah, man. hou op. Hey, Maar trouwens, hij krijgt morgen ook Cambuur is echt stadionverbod met bij een Cambuur. enorme aanhanger. Een Ja, nee, nee. gigantische club, man. Ga weg. Als het hem lukt om Cambuur erin te houden, dan is hij toch de koning keizer. Het zou zomaar kunnen. Het zou hij zomaar maakt hem gewoon, kunnen. hè? Harry, het kan ook nog dat Cambuur degradeert en Emma promoveert, hè? Hey jongens, maar nou we toch over Cambuur. Want Cambuur staat nou voor het eerst dit seizoen echt helemaal onderaan. Het is een 1-op-1 gevecht met de Graafschap. En er is trouwens één speler bij de Graafschap. Dat is een echte Leeuwarder. Mark Diemers. Even kijken jongens. Mark Diemers staat voor het eerst in de basis bij de Graafschap. Hij wordt gehuurd van FC Utrecht. Ik gun Cambuur het allerbeste. Alleen dit half jaar even niet. Ik ben nu een superboer en wij moeten gewoon punten gaan pakken en we moeten er gewoon in blijven. Ik ben natuurlijk altijd een Cambuurman geweest. En geweest ben ik nu eigenlijk nog wel. Alleen klaar, ik ben nu bij de Graafschap en ik heb het hier hartstikke naar mijn zin. Het gaat hier hartstikke goed. Dus ik hoop uiteindelijk dat we Cambuur onder ons houden. Hoe leeft bij hem in de selectie die strijd met Cambuur, die degradatiestrijd? Ja, die leeft wel natuurlijk. Er zijn veel jongens mee bezig. Toen Henk de Jong bijvoorbeeld uitging, ook kreeg je gelijk de groep af van nee, de trainer is eruit. En misschien liggen hier voor ons weer extra kansen. Dus zo kijk je wel naar je concurrent natuurlijk. Ik krijg wel veel berichten, ja. Zeker na wedstrijden, zoals hier bijvoorbeeld thuis tegen ADO, toen ik man of the match werd en toen we uiteindelijk 3 punten pakten. Kreeg ik heel veel berichtjes uit Leeuwarden en ik heb je zien spelen, je speelde echt goed en weet je wel, maar speel niet te goed en help de Graafschap niet te veel, want anders zijn wij er straks uit en zo. Dus die berichtjes krijgen we wel, maar goed, dat is wel met een knipoog die berichtjes, dus dat is wel leuk. Nou, we gaan naar de kleedkamer, de plek waar het natuurlijk ook gebeurt, waar besprekingen worden gehouden en waar we uiteindelijk voor trainingen en na trainingen zitten. Dit is de fysioruimte dan. Hier worden we natuurlijk gemasseerd en zo, dat spreekt wel voor zich denk ik. En hier heb je onze kleedkamer. Klein op zich, maar dit is mijn plek. Hier, mijn shirtje hangt hier ook. Wist je nog even wat er 2 april te gebeuren staat? Ja, dat weet ik wel. Dat is de wedstrijd tegen Cambuur hier thuis. Hè? Dus nee, die heb ik al omcirkeld in mijn agenda. Dus het is een leuke wedstrijd. In april sowieso 2 leuke wedstrijden tegen Cambuur in Utrecht. Tegen mijn beide oude clubs, dus daar kijk ik heel erg naar uit.
Ja, jongens, wat denken jullie eigenlijk? Waar degradeert er rechtstreeks? Cambuur of de Graafschap, Gerard? De Graafschap. De Graafschap? Ja, maar dat durft niet. Ja, nee, dat wil ik graag. Gebaseerd op wat? Gebaseerd op mijn eigen wens. Jongens, allemaal de riem aantrekken. Ik krijg straks al die boze twitteraars allemaal op je nek. Laat hem even nu praten. Kijk, ik heb 8 jaar voor de krant eerste divisie gedaan. En dat heb ik nou wel gezien. Dus ik wil gewoon dat ze erin blijven. Want ik wil niet mee degraderen. Ja. Maar het lijkt mij een zeer legitieme reden. We gaan wel thuis oefenen vast met de lift. Ja, nee. Gewoon één verdieping naar beneden. Jij moet een satéetjes eten bij Telstar, Gerard. Ja, maar wat denk jij dan? Wat denk jij, Harry? Wie degradeert er? Dat is moeilijk te zeggen. Dat is nou echt bekende koffiedik. Weet ik veel, geen idee. Ik heb allebei die ploegen niet zien spelen. Wacht even. Ik hoop. Misschien Excelsior ook nog wel trouwens. Dat kan ook nog wel. Dat ze allebei niet laatste worden, Cambuur en de Graafschap. Het gaat dus 6 punten. Nee, maar kijk, die superboeren. Ja, is natuurlijk ook leuk om in de Eredivisie te houden. Ja. Weet je wel, net als Cambuur. Cambuur is ook leuk om in de Eredivisie te houden, want zorgen sowieso voor de Friese derby en dan ben je dan ook kwijt. Ja. Dus dan hebben we het toch geregeld. Excelsior eruit, Cambuur de Graafschap erin, Sparta erbij. Mijn degradatiekandidaat is Excelsior. Die zitten vanaf begin december alleen nog maar punten verliezen. Een hele negatieve flow. En het is een heel matig elftal. Maar ik zie Cambuur toch een grotere potentiële degradatiekandidaat dan de Graafschap. Want er zit iets in die de Graafschap. Wat heb jij tegen dat de Cambuur maakt? Nee, maar niks tegen Cambuur, Harry. Jawel, hou eens op, joh. Hij wil een stadion de Cambuur is gewoon... Wil je daar ook een stadion voor? Daar wil ik ook een stadion voor. Dat is zo geregeld, hoor. Jongen. Hey, jongens, trouwens, heel wat anders. Hou jij een beetje van spelletjes? Je houdt wel van spelletjes, Zeg toch? maar, Of quiz, een quizje? Nou, kom maar. Komt-ie, de quiz. Nou. Daar hebben we weer mijn Arjen Sportquiz. En de vraag van deze week wordt stelt toch Jerry Sint-Juste. Bij NEC speelt oud-Heerenveen-speler Janjo Bikel. In welk land is Janjo geboren? Hey, kill, motherfucker. Is dat A, Guinea-Bissau? Denk je nee, hij komt uit Zweden? Of is het C, Denemarken? Mail je antwoord van waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win deze originele rechttas met een handtekening van Jerry Sint-Juste. Nou, Harry, geen idee? Nee, maar totaal niet zo. Ik zeg Guinea-Bissau of wat is het? Het is in ieder geval geen Scandinavië. Nee, ik zeg Guinea-Bissau. Is dat goed? Als het niet goed is, klinkt het sowieso oké, toch? Oké, en trouwens, de prijswinner van Vliendwieken is Tineke Boersma van de Westereen. Zij kwam met het goede antwoord. Vliendwieken wie het Swansea City en zij wint daarmee 2 kaartjes voor Heerenveen en NEC. En ik dit weekend toch weer trouwens op de radio wijdwaardig verslag van de Friese clubs in het betellen voetbal. Collega Roelof de Vries zit morgen in het Abelense stadion om verslag te doen van Heerenveen en NEC. En Geert van Tuin jouwt van kwartier van jongen het commentaar bij de wedstrijd FC Twente Tjen Cambuur. Nou, dat wiert alweer, Harry. Ons zag hier Beansport op televisie, maar op internet praten we altijd nog even terug. Onder oren de nieuwe trainer van Sportclub Heerenveen. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/beant. Dus waar weer het onthaast en ons alvast een goed weekend. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. Meanwhile, we know who his favorite soccer player is. Henny Maier! That's very nice, Your Highness, but we are here for a prediction. Twente Cambuur. Ja, Sheikh is een goede voetballer, technisch goed. Maar Sheikh is niet Henny Maier. Cambuur kan winnen. Henny Maier! Beant Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.